En dan is het nu weer tijd voor de rubriek Is dat nu wel zo'n handige volgorde? Met Arjen Lubach. Is dat nu wel zo'n handige volgorde? Het is weer tijd voor. Precies. Geweldige rubriek. En deze week aandacht voor een bloedige moord. Een Turks-Saoedisch onderzoeksteam is op dit moment op het terrein van het Saoedische consulaat in Istanbul. Ze zoeken naar bewijsmateriaal rondom de verdwijning van journalist Jamal Khashoggi. Een schoonmaakploeg meldde zich eerder op de dag al bij het consulaat. Het onderzoeksteam kwam een paar uur later aan. Heel goed. Ik zeg ook altijd, forensische onderzoekers hebben ook recht op een schone werkomgeving. Nou, wat is hier nou precies gebeurd? Op dat consulaat in Istanbul werd begin deze maand de Saoedische journalist Jamal Khashoggi vermoord. Hij schreef vaak kritische stukken over kroonprins bin Salman en die heeft dus mogelijk opdracht gegeven om Khashoggi uit de weg te ruimen. Volgens Turkije is hij in het gebouw gemarteld en vermoord met medeweten van het Saoedische regime. Maar de Saoedische kroonprins Mohammed bin Salman ontkent er iets mee te maken te hebben. Ja, ze hebben er niets mee te maken, maar voor de zekerheid hebben ze dus toch maar een schoonmaakploeg langsgestuurd. En verder vonden ze het natuurlijk heel erg in Saoedi-Arabië. 3 dagen nationale rouw en alle stokslagen half stok. Maar ze hebben wel de schijn tegen. Deze week kwamen er lugubere details naar buiten over de moord. Volgens anonieme Turkse veiligheidsfunctionarissen is Khashoggi eerst gemarteld, toen verdoofd, daarna vermoord en vervolgens door een speciaal ingevlogen forensisch expert met een botzaag in stukken gezaagd. Die expert zou daar 7 minuten over hebben gedaan en om een stemmig achtergrondmuziekje gevraagd hebben. De Turken die zeggen dat ze geluidsopnames hebben gehoord van de moord. En volgens de Amerikanen is dat audiobewijs erg sterk. En dan denk ik, audiobewijs van een moord op een journalist. Wat is er dan te horen dat bewijst dat hij is vermoord? Hey, had jij dat stuk van die journalist nog gezien? Nee, alleen de kop. Aanvankelijk ontkende Saoedi-Arabië elke betrokkenheid, maar halverwege deze week pasten ze hun smoesje een beetje aan. En CNN meldt zojuist dat Saoedi-Arabië bezig is met een verklaring. Volgens de nieuwszender gaat het land melden dat Khashoggi is overleden toen hij werd ondervraagd in het consulaat. Die ondervraging zou uit de hand zijn gelopen. Uit de hand zijn gelopen? Ja, dat zei ik vroeger ook altijd als ik weer eens een buurmeisje door de shredder had gehaald. Uit de hand gelopen. Nou, en wat het verhaal van de Saoedi's ook niet sterker maakt, is dat ze niet alleen een schoonmaakbedrijf hebben laten komen. Ze hebben besloten om vlak na de moord op Khashoggi het consulaat een opknapbeurt te geven. A forensic team has taken soil samples, bricks and evidence that the Saudis repainted walls inside. En nee. ik snap het ook wel, hè? Ik snap het ook wel als je zo'n consulaat binnenkomt en de ene muur is navy blauw en de andere muur Khashoggi rood. Dat is gewoon niet mooi. Dat is niet mooi. En toen eindelijk, na dagen onduidelijkheid, gaven de Saoedi's vrijdagnacht toe. Ja, hij is overleden in het consulaat, maar het was een vechtpartij. Saoedi-Arabië doet nu ineens alsof ze het allemaal heel ernstig vinden en in een verklaring kondigen ze een paar hele stoere maatregelen aan. In de verklaring staat verder dat de adviseur van de Saoedische kroonprins en het plaatsvervangend hoofd van de inlichtingendienst zijn ontslagen. Ja, een plaatsvervangend hoofd. Daar kan Khashoggi alleen maar van dromen. Die hele situatie die is wel echt krankzinnig. Er wordt een kritische journalist in stukken gezaagd op een consulaat. En de Saoedische top doet alsof ze van niets weet. Iedereen weet al wat er gebeurd is. Iedereen weet wie het gedaan heeft. Maar de Saoedi's blijven er maar omheen draaien en blijven maar vaag doen over wat er in Istanbul heeft plaatsgevonden. En dit is dan ook de slechtste politieserie ooit. Binnenkort op NPO 1, de nieuwe misdaadserie Flikken Istanbul. Saoedische geheimagenten vermoorden een journalist met een zaag op het consulaat in Istanbul. Wie heeft dit gedaan? Saoedische geheimagenten. Waar? In Istanbul. Heb je locatie? Het Saoedische consulaat in Istanbul. Kan ik misschien iets specifieker? In het kantoor van de consul op het Saoedische consulaat in Istanbul. Daarom denk je dat we buiten Maastricht moeten zoeken. Waar? In Istanbul. Ze kunnen er nog niet veel van zeggen. Nogmaals, hij is vermoord met een zaag.
Scorpion machinepistool. Nee, met een zaag. Het zou mogelijk een schroef van een schip kunnen zijn. Jongens, het was een zaag. Ja, wie zou het gedaan kunnen hebben, denk je? De Saoedi's. Jongen. Kan dus ook een Duitser zijn. Nee, dat kan dus niet. De Rijksrecherche heeft Marion opgepakt. Marion heeft hier niets mee te maken. Spanning nog sensatie in Flikken Istanbul. Vanaf 30 oktober op NPO. Jongens, daar ligt hij niet. Victor Reinier heeft soms ineens een baard in Flikken Istanbul. Deze misdaadsensatie mag je missen. We hebben een hoofd gevonden. Een afgesneden hoofd. Het is waarschijnlijk van Timmy de Wit. Wie is Timmy de Wit nou weer? Van de makers van No Shit Sherlock en Het was de Butler. Flikken Istanbul, binnenkort op NPO 1. Vond je dit geen leuk filmpje? Klik dan hier. Vond je het wel leuk? Abonneer je dan de moeder. Meer zien? Ga naar npo3.nl/zondag met Lubach.